Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. Ja, dankjewel. Filmen. Oké. Kom verder. Alles wat je binnenkomt bezorgen en beschreeuwen. Oh ja. En soms zit er wat heel bijzonders tussen, zoals lezen. Ja. Ja? Dus daarom had ik jou even uitnodigen. Misschien heb ik ze wel gekend. Dus we moeten even afwachten en even zien. Het is wel spannend dus. Ja, dat is altijd spannend dan, hè? Ja, ja. Nou, gaan we eens kijken. Hier een twee Kodak-rolletjes, 16 mm. Het even 4 minuten. Nou, Ja? Zet ik hem om. De film begint op de Emma-kade. Er werd Mimi Dwinger wennen, mooi Hamem. Hamem hier een pension, een Joods pension. En ze werd daar ophellen door haar onstinde man, dat is Barend Boers, die kwam uit Amsterdam. En nou, dan stappen ze daar, een heel mooi shot van de Emma-kade, stappen ze daar in koetsen. En rieden ze naar het stadhuis op het Hofplein. Daar zijn zelfs geen beelden van de plechtigheid in het stadhuis. Maar dan komen ze daar bij wij en rieden ze naar de synagoge daar. nou, dit is de synagoge. Dat meisje, dat ken ik ook wel. Dat is Selma Stoppelman. Juist. Zij is gedeporteerd. Met de hele familie. En dan hebben we eigenlijk het bijzonderste pad van de film. Omdat er uitgebreid filmen wordt buiten de synagoge, maar een soort mensen eromheen. Mensen die daar in de buurt wonen, in de Joodse buurt. En als je dat nu gaat vergelijken met u, vooral in die straat, woont niks meer. Die zijn meestal allemaal weg. Ja. Ja. Het bijzondere is zelfs dat zowat de hele trouwliturgie in de synagoge filmen wordt. Maar al die liturgische elementen. En dus ik, Rabijn Levison, een hele belangrijke figuur, zowel voor de oorlog als in de oorlog. En dat hij daar het bruidspeer thuis spreekt en een aantal oormomenten aanwezig is. Dat vind ik zelfs heel mooi, dat we hem levend zorgen. Straat is daar genoemd, hè? Perkstraat is nu Levisonstraat geworden. Ja. Hij is vlak voor de bevrijding is hij overleden, uitgeput. Dan was hij op dodenmars en daar is hij dus overleden. En waar wie dat precies? Ja, dat is ook in de buurt van Auschwitz. En dan eindigt de film met de receptie in het Joodse hotel aan de Lange Marktstraat, de Duitse Adelaar. Met hele wrange namen. Voor ons is dit een heel bijzondere film, want wij hebben jarenlang als filmarchief op zoek geweest naar bewegend beeld van de Joodse gemeenschap voor de oorlog. En ja, dat is dit.